Nou, niet er tegenaan wiebelen, hè? Nee, god, te gauw hoor. Zal maar even. Beweegt de baby goed? Ja. Elke dag? Elke dag, ja. Want dat moet vanaf nu, hè? Je moet de baby elke dag voelen nu. Oh, ja. En als je de baby een dag niet voelt, moet je ons ook altijd even bellen. Ja. Mag ik vragen? Als ik soms zitten of liggen op de zijkant, ik voel een soort tinteling hier. Ja, oh ja, dat is normaal. Oh, normaal. Ja, ja. Soms een doof gevoel en soms tintelen. Dat is omdat je huid nu hier heel strak staat. Maar als ik hand vast zoiets, dat voel niet. Nee. Ja, dat is normaal. Dat is normaal, horen we heel veel. Ja. Dat is echt omdat je huid daar wordt uitgerekt nu. Zo. Hier is hoofdje beneden. Ruggetje. Het hartje klappen. Niet zoveel meer. Slapen. Lekker, dat is beter voor mij. Weet jullie of jongen of meisjes? Jongen. Ja, okay. Hier mooi. Zie je helemaal prachtig de rug. En hier komen de benen. En hier zie je dat het een jongetje is. Dit zijn de balletjes die je hier zo ziet. Maar kijk, de baby wordt wel wakker. We meten altijd drie punten van de baby, dus de buik, het hoofdje en de been. Het been. Eerst alle metingen doen en daarna ga ik ze meten hoor. Dus eerst eventjes gewoon alle vlakken zoeken. Sowieso wel een puzzel. Wat is hè? Ja, het kind wordt, voor het leuke wordt het kind te groot hoor, maar leuk te zien. Het is nu echt puur alleen maar metingen die je kan doen, maar je kan niet meer prachtig zien. Kon je het met de echo bij baby een beetje mooi zien? Kon je het gezichtje mooi zien? Ja, je kon het wel zien, maar misschien had het verwachtingspatroon wat te hoog was. Het viel mij een beetje tegen. Ja, maar dat zal misschien de verwachtingen van onze kant geweest zijn hoor. Ja, het is alles bij elkaar. Ja. Maar het was op zich wel leuk om mee te maken en te zien hoor, daar ging het niet om. Nee. Zo, nou meet ik even het water. En weet je, dit ding is natuurlijk maar zo groot en de baby alleen als zijn benen is al zo groot. Snap je? Dus je kan hem niet meer mooi zoals aan het begin helemaal op een foto krijgen. Zie je de mooie voetjes die hier zo zitten? Kijk hoor. Dus hier, als het goed is, voel je hier zijn voet trappelen. Voel je het ook hier, altijd het voetje? Ja. Ja. Maar weet ik niet wat ik voel, maar wel schoppen wel hier. Ja. Oh ja. Ja, dat is dan echt zijn voet die je daar voelt. Okay. En hier zitten dus echt zijn billen. Nou,
deze kant echt helemaal mooi de rug. Dus dat is goed. En hier is het hoofdje. Kijk of hij nu een beetje draait, want het lag net maar niet dat ik hem kon zien met zijn snoetje. Hé, hey, wie heeft wel lange hokkenneus, hè? Zie je? Nou, dat weet ik niet, hoor. Ach. Dat is maar net waar je wil zien. Dat wil ik niet wel zien. Dit met handje nu bij het mondje zo. Ja. Oh. Het neusje. Dit is het neusje, hoofdje en het handje. Nee, maar naar die foto's... Kijk, nu beweegt het. Hallo. Ja. Dankjewel. Leek het erop alsof hij een beetje een Aziatische platte neus zou hebben. Ah, maar ja, kan het te kennen, moeder. Ja, nou, het is niet vreemd. Nee. Maar verder zien we het vanzelf, hoor. Ja, hoor. Als hij ter wereld, komt. Het zal een combinatie zijn, hè, van twee. Daar ga ik wel vanuit. Hier zie je zo mooi zijn elleboog, zo zit hij nu. Dus hier zo zijn schouder, bovenarm, onderarm en hier het knuisje. Of die inderdaad echt zo'n reus is of niet. Dat is zijn hoofdje. Dit is zijn buik. Oh? Buik, ja. Ah. Oké. Okay. Moet je nou gaan. Ja. Te makkelijk gedacht om te denken dat het rond is, dat het zijn hoofd is. Ja, dit is zijn buik, is ook nog een beetje rond. Als ik het zo zie met het duikje. Want je zou nu 28,5 weken toch zijn? Ja, dat kan zomaar zo'n beetje. Even kijken zo aan de computer. Ik zou wel zoiets denk ik ook niet doen. 28, dus dat is nog 11 weken. Ja, dat kan wel kloppen, ja. Zoiets. Hou je het nog vol? Ja. Ja, op bed lig ik ook zo, dus dan hou je meestal een paar uur langer vol. Lekker. Dat moet toch wel lukken dan? Deze bank is een beetje harder, hè? Ja, oké, maar dat is wel zo. Sommige mensen krijgen heel erg last van misselijkheid als ze op hun rug liggen als je zwanger bent, vandaar dat ik het vraag. In twee dagen was ze afgelopen. Dat is moeilijk liggen. Een beetje van de ademhaling. Moet je met ademhaling, ja. Ja. Zo'n matras omhoog ook, was ook niet lekker. Nee? Allemaal draaien. Kijk eens, nou zie je mooi het gezichtje ook, hè? Ziet? Ik zal deze even printen. Van de zijkant zien we nu. Mijn lange naastje. Ja, nou, je ziet het vanzelf. Dan zie je het vanzelf als hij eruit komt. Over een maand of wat zie je het wel. Dan mag je iets zeggen wat het is. Nou, een maand niet hoor. Nee, een maanden zei ik wel. Oh, tenminste, dat bedoelde ik wel, als ik het niet zei. Nee, een maand zou wel vroeg zijn. Nee, dat is een beetje te vroeg. Dat moeten we niet hebben. Die handen. Ja, de handen en de, dit is de navelstreng die je hier ziet, zo. Ah. Je ziet beide armpjes eigenlijk zo zitten.
Mooi. Mijn. We gaan het even in de grafiek zetten en dan kijken we even wat eruit komt. Is goed hoor. Maar ik denk inderdaad dat hij wel wat groter is als ik het zo de meting zag. Zo, mooi.